Cambuur had goede zaken die troch te winnen met 2-0 van Go Ahead Eagles. Daardoor zit Cambuur op dit tijd 16 in de competitie. Marcel Rietsmeijer scoorde in de eerste helft de vrije in 1-0. Martijn Barto zwaarde in de tweede helft voor de 2-0. NEC, Go Ahead Eagles, alle clubs die een beetje onderin hangen, die zijn misschien belangrijker als de wedstrijden tegen de topclubs. Als je daar een punt pakt is dat goed en deze wedstrijden moet je inderdaad winnen, dus er komt iets meer bekijken. Maar ja, ik denk dat we het gewoon heel goed hebben gedaan vandaag. Ik denk ook dat we zeker de eerste helft de bovenliggende partij waren. Ook de tweede helft, maar hun moeten dan na een 1-0 achter staan en dan worden de ruimtes iets kleiner, maar ik denk wel dat het goed is uitgespeeld. Kan je daarover zeggen, elke overwinning is lekker en als je zelf ook nog scoort, redelijk speelt, dan mag je gewoon tevreden zijn. Dan wil je natuurlijk iedere wedstrijd winnen, maar deze was wel heel belangrijk om goed te beginnen met een overwinning. Ja, klopt. Het is mooi als je zo'n competitiestart maakt. En nu kunnen we met zelfvertrouwen naar de volgende zondag toe. Ja, ik weet even niet wie de tegenstander is zondag. Jij wel? Ik ook niet, nee.